slopen of net slopen? Dat laatste lijkt het meest realistische scenario voor het verliesleidende MFC in Bedaad. De aanroende tijd waren verschillende opties onderzocht voor het spectrum. Van verkeer en gedeeltelijke sloop. Volslijne sloop lieken van tafel. Maar die optie komt nou toch weer in beeld. We zien een heel zorgvuldig proces er toch in. Daarom is er nou ook een projectgroep. En die projectgroep die beziekt het uste adviseriën. Die gaan nou ook onderzoeken naar de orenopties. En die zeggen nou zullen we net voor de volslijnens ook deze laatste meest viergeende optie van volslijnensloop onderzoeken. Want dan kunnen we dus na de vakantie de rieën een zo goed als mogelijke oplossing vallezen. Dan hebben we alles onderzocht. In het MFC zitten onder oren een grote theaterzeel, een bennenopvang en een zwimbad. In het sloopscenario wordt er een nieuw Lietser MFC delzet. In dat nieuwe gebouw zoeken de Joodse voorzienings rond dierenmatten. Maar vinden zij dat zelfs echt de ideale oplossing? Nou ja, ideaal weet ik niet, maar het is wel wat je graag van een mierskip wil. Dat je mijl qua denken en mijl qua een proces terug rennen. Van hoe kunnen we de dingen bij elkaar krijgen en hoe kunnen we daar zo optimaal als mogelijke broek van maken. En dat is een proces wat mist had bij de tastookoming van het gebouw wat er nou staat.